Welkom bij de Care Principles videopodcast. Vandaag is Anne Kaluwaerts te gast. Ze is Executive Vice President People Brand and Corporate Affairs bij Telenet. Anne heeft meer dan 30 jaar ervaring in de wereldwijde telecom- en lokale media-industrie. Ze werkt nu bijna ook al 10 jaar bij Telenet, waar ze veel facetten van de business beheert. Strategische communicatie, human resources en marketing zijn maar enkele van de vele petjes die Anne draagt. Ze steunt ook actief allerlei organisaties omtrent gendergelijkheid en inclusie. En ze ijvert ook voor meer meisjes in de stemrichtingen. Wist je trouwens dat Anne een fervente wielertoeriste is en dat ze vorig jaar meer kilometers met de fiets reed dan met de wagen? Dag Han. Hallo. Welkom in de podcast van de Care Principles. Dankjewel. Ik ga eigenlijk meteen met een hele simpele vraag stellen, maar een belangrijke vraag vind ik in deze coronatijden. En ik wil niet te veel over corona spreken, want ik wil kijken naar de toekomst en ik wil het positief houden. Maar toch, hoe is het met jou? Met mij gaat het goed, dankjewel. Ik denk net als iedereen dat ik er naar uitkijk om al de vrijheden die we hadden terug te krijgen. Maar langs de andere kant ben ik eigenlijk ook dankbaar dat we kunnen blijven werken met al de technologie die er is. En dat we gewoon ons ding kunnen blijven doen op de juiste manier. Maar we kijken er naar uit, naar terug de gewone dingen des levens te kunnen doen. Terug naar het werk gaan, terug een glas gaan drinken met de vriendinnen. Maar het gaat goed. Super. Jouw titel is Executive Vice President, People, Brand and Corporate Affairs. Dat is echt een hele mond vol. Ja. En dat toont eigenlijk meteen dat jij over heel veel dingen gaat. Jij gaat over het merk en marketing, jij gaat over people, human resources, maar ook alle juridische en legal dingen. Hoe doe je dat op een dag? Het geheim is een heel sterk team. Hè. Dus ik heb 6 senior mensen die voor mij werken, die ieder verschillende delen van mijn organisatie leiden. En zij zijn eigenlijk ieder in een domein beter in wat ze doen dan dat ik het zou doen als ik dat zou doen. Mijn verantwoordelijkheid en mijn taak bestaat ervan in om hun te doen groeien eigenlijk, hun te ondersteunen. De dots te connecteren, hun te inspireren met ideeën. Maar zij zijn eigenlijk de drijvende kracht. Ik ben ook geen HR-professional. Hè. Dus ik heb een achtergrond in communicatie, in marketing, in transformatie. Maar ik heb nooit HR gedaan. Dus voor mij is het people-luik een nieuwe verantwoordelijkheid sinds 9 maanden. En dat is een trend dat je trouwens meer en meer ziet. Dat businessmensen die P&L's gemanaged hebben, zoals ik gedaan heb, echt ook naar people gaan. Maar ik vind het fascinerend om het merkenstuk en het people-stuk te kunnen combineren. Want ik geloof heel sterk in de kracht om die 2 zaken samen te brengen. Ja, daar hebben we denk ik elkaar een stukje gevonden. Hè? Want Klopt, de Care Principles starten ook vanuit het interne luik. Ja. We zullen daar eigenlijk meteen over beginnen als dat oké is. Dus de Care Principles zijn 4 shiften in attitudes. Hè? Collaboration, agility, reliability en empathy. En die pas je eigenlijk toe op een aantal gebieden en dat start inderdaad intern. Jullie zijn zeer snel gegroeid als organisatie. Jullie zijn altijd eigenlijk een beetje een challenger brand geweest. Jullie mensen spreken van het gele bloed dat door de aderen van Telenet mensen stroomt. Ondertussen 4.500 als ik net... 3.500 mensen. 3.300 om precies te zijn. 3.300 mensen. Dat is toch heel veel voor een organisatie in België. Jullie hebben een zeer sterke interne cultuur. Maar hoe hou je zo'n cultuur vast als je zo snel groeit? Ja, dat is een heel terechte vraag, een heel goede vraag. Ik denk wat belangrijk is dat wij onze interne cultuur eigenlijk als ons grootste goed beschouwen. En je kent de uitdrukking misschien culture trumps strategy. Bij ons is dat echt waar, doorleefd. En wij geloven dat het de cultuur van Telenet is, die vertaald wordt in onze waarden. We hebben 5 waarden, 5 kernwaarden in het bedrijf. Our passion is contagious. We set things in motion. We work better together. We say what's what. And we are close. En alles wat we doen, wordt eigenlijk in het licht van die waarden ook gezien. En dus hoe hou je dat? Je houdt dat door daar veel over te communiceren. Ook door bij je recrutering en bij je groei en je promotie te kijken naar welke mensen vertegenwoordigen die waarden en die cultuur die ons zo dierbaar is. Maar ik geloof eigenlijk 100% dat de reden dat wij sterker zijn dan onze concurrenten
En dat wij het zo goed doen, echt enkel en alleen daarmee te maken heeft. Het heeft te maken met de mensen van Telenet, het heeft te maken met hun engagement, een passie, een wil om de zaken beter te doen. Dus ja, wij bewaken dat als goud eigenlijk. Het is superbelangrijk. Maar hoe doe je dat dan concreet? Kan jij een paar concrete voorbeelden geven? Zeker nu dat iedereen van thuis werkt. Hè. Er is geen kantoor meer waarbij je samenkomt en waar je bepaalde waarden kan makkelijker doorgeven. Ja, maar waarden doe je niet door erover te communiceren. Het is in wat je elke dag doet eigenlijk waar ze naar voren komen. Dus een voorbeeld hoe we dat toepassen. Iedereen is nu inderdaad thuis aan het werken. Dus we merken dat mensen het daar lastig mee hebben. En we meten dat ook. We meten het welzijn van onze medewerkers iedere 2-3 maanden. En we zien dat het welzijn naar beneden gaat. Dat mensen lastig hebben met die situatie. Dat ze hun collega's missen. Dus we doen daar dan ook specifieke acties rond. Om te tonen van wij blijven dicht bij u. Het is niet omdat we op afstand werken, dat we niet close meer kunnen zijn, wat een van onze waarden is. Dus we communiceren heel veel met de mensen, we luisteren naar waar ze mee vastzitten. We geven een psychologische bijstand indien nodig, dus op kosten van het bedrijf. We sturen dan af en toe dingen thuis, en dat kunnen kleine dingen zijn, maar gewoon om te zeggen, weet je, wij denken aan u. We hebben bijvoorbeeld in juli een kaartje met vergeet mij nietjes gestuurd, waar zaadjes dat ze kunnen planten om te tonen, wij vergeten u echt niet, we weten dat je niet op kantoor kan komen, maar wij geven echt om onze medewerkers en we proberen dat ook door alle mogelijke manieren te laten voelen en te tonen. En dat is een manier van ja, hoe beleef je die waarden? Het is door wat je doet, niet door wat je zegt. Dus het zijn jouw daden en jouw acties die zich daarin vertalen. Hetzelfde, wie zei wat, we benoemen de zaken. Een voorbeeld van hoe we dat toepassen in deze tijden is, we meten hoe medewerkers zich voelen en we presenteren dat ook terug aan het hele bedrijf. We weten dat het moeilijk is. We zien in onze mood survey dat jullie met bepaalde problemen zitten. Bijvoorbeeld de balans thuiswerk voor jonge ouders. Dit is dingen dat we eraan kunnen doen, dus we gaan ook het gesprek heel open en authentiek altijd aan. En dat geloof ik, dat is denk ik de manier dat je je cultuur doet leven. Het is door ernaar te handelen. Het gaat niet om de waarden op een muur te plakken. Het gaat echt om ernaar te handelen. En daarom moeten ze ook heel geloofwaardig zijn. Als je een aantal waarden hebt die je communiceert, maar als de cultuur, wat we noemen onder de zeespiegel, een heel ander gedrag beloont en een ander gedrag stimuleert, dan sta je nergens. Dus het moet ook kloppen, het plaatje. Je zei ook in het voorbereidingsgesprek dat jullie de waardenoefening met het hele bedrijf gedaan hebben. Dat een lang proces was, waar jullie de 5 waarden, elk woord, elke intentie echt gewikt en gewogen hebben. Maar niet alleen met het managementteam, maar met de hele organisatie. Dat is iets wat ik nog niet veel heb gehoord, maar dat was belangrijk voor jullie. Ja, en dat geldt zowel voor onze waarden als voor de purpose. De waarom dat we daar zijn. Net ook om wat ik net vertelde, dat het moet authentiek zijn en het moet gedragen zijn. Dus wat die waarden zijn, ieder woord dat reflecteert. En hetzelfde met onze purpose, het waarom dat we eigenlijk bestaan. Hebben we heel veel interviews gedaan, hebben we workshops met medewerkers gedaan, omdat we wouden dat het niet alleen gedragen werd, maar dat het de buik en het DNA van Telenet reflecteerde. En we waren trots op onze cultuur. Het is niet dat we zeiden, oké, we hebben een probleem met interne cultuur. Nee, ik denk dat we goed wisten dat het een gezond cultuur was. Dat het een gezond set van waarden is. Maar we vonden het toch belangrijk om die naar boven te doen. En dan in alles wat we doen, daar ook de link mee leggen. Wie zei wat is een voorbeeld van niet alleen intern, maar ook naar klanten toe. Zelfs in het onaangename boodschappen hebben wij een principe van, wij communiceren daar helder en duidelijk over. Want we benoemen de zaken, ook extern. Dat is gemakkelijk voor dingen die leuk zijn. Dat is minder gemakkelijk voor dingen die minder leuk zijn. Bijvoorbeeld als je een prijsverhoging moet aankondigen. Opnieuw, we gaan daar open over communiceren. We doen daar een persbericht over. Alhoewel dat veel mensen zeggen, ja, schrijf het gewoon op de factuur. Hè. Maar zo zijn we niet. Dat zit niet in onze waarden. Dus ja, het moet gedragen zijn door de organisatie, maar het moet ook echt reflecteren wie je als organisatie bent, omdat het geloofwaardig zou zijn. Ja, ja.
Mooie voorbeelden dat je inderdaad niet zo heel veel hoort. Je hebt het al gezegd, jullie zijn een commercieel bedrijf, maar met een mooie brand purpose. Ja. Ik denk dat jullie brand purpose een stukje verder gaat dan alleen maar commercieel zijn en zaken doen. Het gaat ook over doing business for good. Het gaat over een stukje teruggeven aan de maatschappij, een stukje probleemoplossend werken. Ja. Jullie hebben in de eerste lockdown en eigenlijk in het begin van de pandemie daar een aantal mooie voorbeelden, heel snel ook, very agile, meteen in de markt gezet. Kan je daar een aantal voorbeelden over geven en eventjes toelichten wat Telenet allemaal gedaan heeft? Ja, dus zoals je zegt, we gaan terug naar onze purpose. Hè. En onze purpose is eigenlijk dat wij geloven dat technologie de wereld vooruit kan helpen op een goede manier. Ik denk tijdens de pandemie is dat meer dan ooit relevant geworden. Hè. Je had internet nodig. Niet alleen om te werken, maar ook om te consumeren, om te leren. Dus het was plotseling was die relevantie wel heel, heel zichtbaar. En was het voor ons ook wel ook heel zichtbaar dat er toch nog veel mensen daar problemen mee hebben. Tijdens de eerste lockdown bleek dat er toch een heel aantal schoolkinderen geen wifi thuis hadden en geen internet thuis hadden. En dat zijn dikwijls de groepen in de maatschappij die al het kwetsbaarst zijn. Dus onze teams, want opnieuw, dat wordt gedragen door de organisatie, onze teams zijn heel snel naar voren gekomen met een oplossing. Dat zeiden wat we heel snel kunnen doen, is eigenlijk die studenten en de scholieren wifi-vouchers geven. Want we hebben natuurlijk wifi overal. Dikwijls wordt dat ook opengesteld voor onze klanten. Of ze nu klant zijn of niet, laat ons dat netwerk openstellen. En dan kunnen ze thuis, tenminste al een huiswerk doen, kunnen ze zich connecteren. Dus dat hebben we heel snel gedaan. Dan hebben we eigenlijk ook vanuit de organisatie de vraag gekregen, kunnen we niet meer doen? Want die mensen hebben ook geen computer. En dan hebben een heel aantal mensen ook vrijwillig een deel van een bonus afgestaan, zodanig dat we portables konden kopen via Digital for Youth, zodanig dat we ook 15.000 laptops hebben kunnen bezorgen aan een heel aantal kinderen. En dan vonden onze mensen dat we nog meer konden doen. En hebben ze in juli en augustus zijn ze met het idee gekomen voor Telenet Essential Internet. Wat een goedkoop internetproduct is aan €5 per maand. Hè, dus helemaal onder onze klassieke prijszetting. Maar wat een basisproduct is, dus niet met alle rings en bells dat je met ons volledig internet hebt. Maar wat voldoende is om werk te kunnen zoeken, om de school te kunnen volgen, om les te kunnen volgen. En dat is eigenlijk dan het derde idee dat we gelanceerd hebben. We hebben trouwens deze week de eerste klant daarop aangesloten. Want daar werken we met armoedeorganisaties en OCMW's. Omdat de mensen die dat nodig hebben, kennen wij niet noodzakelijk. Die bellen onze callcenters niet, die komen niet in onze winkels. Zijn dikwijls onder de radar. En we werken met OCMW's en armoedeorganisaties op dit moment in 4 steden om dat te lanceren. En dat is de agile manier van werken. We gaan daarvan leren, want het is niet gezegd dat onze processen daar al heel goed voor zijn. En voor ons is dat ook een nieuwe groep, een nieuwe node. En dan proberen we dat verder uit te rollen en op grotere schaal te doen in 2021, dus dit jaar. En voor ons komt dat uit de noodzaak en het belang dat we als organisatie hebben, omdat we fundamenteel geloven dat technologie de wereld beter kan maken. Dat willen we dan ook echt doen. En ja, ik ben zelf ook super trots op dat project, omdat het niet alleen intern gedragen werd, ook omdat de hele directie en daar direct achter gaan staan is, alhoewel dat ons dat geen euro extra, integendeel, omzet. Het kost ons eigenlijk geld. Ja. Maar het creëert ook zo'n vibe in de organisatie en het engagement van onze medewerkers heeft dat weer een enorme boost gegeven. En ook nu, we zien dat die armoedeorganisaties, dat voor hun niet gemakkelijk is. Dus nu hebben we bijvoorbeeld vorige week een call gedaan voor medewerkers binnen Telenet om te zeggen, zijn er vrijwilligers die willen helpen om eigenlijk die organisaties te helpen, zodanig dat zij dat product dat wij aan het ontwikkelen zijn. Dus het is een heel mooie ketting, vind ik, van hoe alles in elkaar past. En hoe je als bedrijf toch het juiste kan doen, terwijl je toch ook een commercieel bedrijf bent. Want wij geloven dat die 2 hand in hand samengaan. Het een sluit het ander niet uit. Maar ook hoe je eigenlijk, hoe dat zo'n goed gevoel en trots eigenlijk, onze medewerkers. We hebben geen enkele campagne daarover gedaan.
En wat er gebeurd is dat op sociale media onze eigen medewerkers zoveel daarover praten, dat eigenlijk een hele buzz gecreëerd heeft. Omdat ze zelf zo trots zijn van dat we dat doen. Ja, die trots is zeer belangrijk intern. Hè? Maar dat is ook zeer mooi natuurlijk om te zien. Ik denk dat de beste brand ambassadors zijn natuurlijk uw eigen werknemers. Absoluut, absoluut. Misschien moet ik ondertussen eventjes zeggen, mensen die aan het kijken zijn momenteel, die zien dat er een hondje op mijn schoot zit en dat hondje snurkt. Voor de mensen die luisteren naar de podcast en die dus geen beeld hebben, er is een hond, dat is mijn hond. Het is geen prop, zoals bij Wim Helst in zijn televisieprogramma. Het is echt mijn hond. Ze ligt op mijn schoot en ze snurkt af en toe. Dus mijn excuses voor de mensen die luisteren. Het is niet Anne, nog ik, die in slaap gevallen is. Dank je voor die verheldering. Het is mijn hond die onderdeel is van de Care Principles. Ook hier is het zeer authentiek. Hè. We zitten bij mij thuis en mijn hond zit op mijn schoot. Nee, maar een fantastisch voorbeeld. En inderdaad, ik denk, er zijn er een aantal dingen die dat zeer inspirationeel maken, vind ik. Eén, dat het vanuit de organisatie komt. Hè, dat het niet management is die zegt, wat zullen we eens doen om er goed uit te zien? Hè? Wat gaan we eens van goede doelen sponsoren? En wat gaan we eens doen dit jaar vanuit CSR, dat ons kan helpen? Maar het is iets dat vanuit de interne organisatie gegroeid is. De snelheid waarmee dat jullie die dingen doen. Want die noden zijn nu. Hè? Die kinderen zitten nu thuis zonder internet. Of die mensen hebben nu geen internet. Dus dat heeft geen zin om er lange bedrijfsprocedures op los te laten. En te zeggen, we zullen eens zien binnen een jaar hoe we dat kunnen oplossen. Dus dat is zeer bewonderenswaardig. Want heel vaak zit een bedrijf vast in processen die zeer lang duren. En dan het derde, vind ik ook zeer bijzonder om te zien, is dat jullie daar niet meteen mee uitpakken. Hè? Dat het inderdaad geen onderdeel is van een grote campagne. Ik heb het wel op social media inderdaad gezien. Het was een van de redenen, ik had het geshared als mijn positive news of the day. Ja, dank u. Omdat ik ik vond het zeer bijzonder. Maar dat toont wel dat het inderdaad iets is dat vanuit het goede komt, dat het echt vanuit die drive is vanuit die care die jullie zeer belangrijk vinden. Ja. En dat het niet is vanuit een soort marketing tool. We zullen eens tonen dat we naast geld verdienen ook iets Nee, want daar prikken mensen door. Ja. Zie je het? Dat geloof ik echt fundamenteel. Als het niet authentiek is, als het echt niet komt vanuit de juiste waarden, ik denk dat mensen slim genoeg zijn om daar door te prikken. Nu meer dan ooit eigenlijk. Dat wordt ook niet meer aanvaard door consumenten, denk ik. Nee, en ik denk dat de volgende generaties die klaarstaan, hè, de Gen Z en Gen Alpha, die zullen er helemaal niet meer door prikken. Ik denk dat we uit een wereld komen waarin dat zeker, als we denken van een aantal jaren geleden of een decennium geleden, kon je met marketing nog best wel wat oppoetsen. En ik zeg altijd een glitterlaagje leggen aan de buitenkant van iets dat misschien niet zo zeer in orde was, hè, dat de binnenkant misschien een beetje onbetrouwbaarder was. Maar die tijden zijn er echt aan het uitgaan. Die tijd is voorbij, daar ben ik ook 100% En er zijn ook heel veel bedrijven die er wel in geloven en die dat nog doen. Maar ik geloof ook heel erg dat... en ik denk dat de pandemie ons geholpen heeft om daar ook door te schieten, door dat soort dingen. Dus dat is op zich zeker heel erg future-proof, zoals dat jullie dat doen. Hè. De Care Principles, ik heb het al gezegd, collaboration, agility, reliability en empathy. Agility is binnen Telenet een bijzonder woord, want jullie zijn net voor de pandemie overgeschakeld op agile working. Ja. Dat voor alle duidelijkheid niet de agility is die ik beschrijf in mijn boek. En natuurlijk, agility, de wendbaarheid, de flexibiliteit, heeft er zeker mee te maken, maar ik heb niet over het agile model gesproken, of één alinea, omdat ik wel weet dat het bestaat. Jullie zijn van een meer hiërarchisch model naar een meer zelfbesturend model, dus meer een horizontaal model, zelfbesturend model gegaan. Net, wat ik al zei, voor de pandemie. Eigenlijk gingen we live gaan op 1 april. Op 1 april. We hebben het dan uitgesteld naar 1 mei. En dan hebben we beslist, we kunnen niet wachten, want wie weet hoe lang duurt dit. Ja. Dus het was eigenlijk tijdens de lockdown dat we die organisatie omgeschakeld hebben eigenlijk. Ja. Hoe is dat tot nu toe verlopen? Want jullie zitten er waarschijnlijk nog middenin. We zitten er middenin. Een agile transformatie is iets wat jaren duurt. Zeker alle ceremonies en processen. Ik denk de kracht van Telenet is wel dat we in ons hoofd al heel wendbaar zijn en heel snel zijn. Dus de voedingsbodem was er. Maar inderdaad, wat we wouden doen, is die
autonomie van die zelfsturende teams en die beslissingsbevoegdheid eigenlijk dichter bij de klant leggen en dichter bij de mensen die die bevoegdheid hebben. Dat is eigenlijk waar het bij ons om ging. Hè. Dat er minder beslissingen top-down genomen worden, maar dat we echt de mensen die ermee bezig zijn de context geven, het mandaat geven en zeggen van dit is wat we eigenlijk willen bereiken. De zandbak moeten we dat noemen. En hier kan je in spelen. En jij kiest maar hoe of wat of wanneer, want je weet wat we willen bereiken naar de klanten toe. En ik denk eigenlijk dat ons dat geholpen heeft tijdens die pandemie. Want in zo'n model moet je heel veel vertrouwen hebben in jouw mensen. En ook als iedereen thuis werkt, moet je heel veel vertrouwen hebben in mensen. Dat ze de juiste dingen blijven doen. Dat ze er de kantjes niet aflopen. Je geeft hun vertrouwen, want ik geloof dat je je werk doet op de manier dat je denkt dat het nodig is met jouw team. Zelf al zit je allemaal thuis. Dus ik denk dat ons dat eerder geholpen heeft dan niet geholpen, dan tegengewerkt. Alhoewel dat het uitdagend was voor onze medewerkers. Ik denk dat we dat niet kunnen onder stoelen of banken zitten. En ik geloof ook dat het in zo'n omgeving heel belangrijk is dat je mensen de ruimte geeft om dingen te proberen. En dat het oké is als het niet werkt. Dus onze ingesteldheid is dat we weten dat de mensen bij Telenet allemaal super hard werken. Met heel veel passie. Dat ze allemaal de juiste dingen proberen te doen. En als dan iets een keer niet gelukt is, dan zeg je, ja, so what. We weten dat je je uiterste best gedaan hebt. Wat meer kunnen we vragen eigenlijk? En het is oké als het resultaat er niet is. We leren ervan en we gaan weer verder. En die psychologische veiligheid is voor ons wel heel belangrijk tijdens deze transformatie. En is heel belangrijk om dat idee van agility en wendbaarheid en de mensen het gevoel geven van, ja, ik moet hier beslissen, maar het is oké als ik een keer een vergissing gemaakt heb, als ik iets fout beslist heb, ik ga er niet op afgeschoten worden, ja, dan haal je het beste uit de mensen. Want dan, als ze zich psychologisch veilig voelen, dan durven ze ook risico's nemen, dan durven ze beslissingen nemen en dan ga je snel vooruit. Dus ik denk dat ons dat eerder geholpen heeft dan tegengewerkt, alhoewel ik moet toegeven dat het voor de medewerkers wel heel veel verandering op korte termijn was. Ja, ja. Dus de timing had beter gekund, maar bon, dat was Idealitair natuurlijk... hadden we dat een jaar voor de pandemie gedaan. Ja, dan had het iets minder verandering en wendbaarheid van de medewerkers gevraagd. Maar ik vind dat het resultaat en waar we zijn, toont dat we zeker op de goede weg zijn. Ja. Een van de veranderingen, denk ik, binnen de nieuwe manier van werken, is dat de beslissingsniveaus eigenlijk doorheen heel het bedrijf zitten. Ja. Je gaf het voorbeeld, vond ik een ongelooflijk voorbeeld, dat zelfs de mensen die in de callcenters zitten, bepaalde beslissingen zelf mogen nemen en ook budget hebben om bepaalde dingen te doen. Kan je dat nog eens vertellen? Want ik vond dat echt een ongelooflijk voorbeeld. Ja, ik vind dat eigenlijk ook wel een heel leuk voorbeeld. We noemen dat random acts of kindness. Dus random acts of tekenen van caring, eigenlijk van kindness. En dus wat is het? Onze call advisors die de klanten helpen en klachten beantwoorden en de telefoon opnemen. Zowel intern bij Telenet als onze externe partners, want we hebben natuurlijk ook een heel aantal externe callcenters. Zij komen natuurlijk in contact met de mensen dag in dag. Het aantal telefoons dat zij verwerken is gigantisch. En dikwijls komen daar heel persoonlijke dingen ook naar voren. Of komen daar heel schrijnende verhalen. En zij hebben de mogelijkheid en de bevoegdheid, als er iets echt geraakt heeft, en dat kan puur persoonlijk zijn, dat kan niks met Telenet te maken hebben, maar als ze zeggen van, dit is nu toch wel iets dat mij pakt, om een handgeschreven kaartje te sturen, om een e-kaart te sturen, om zelf een bos bloemen te sturen. En zij kunnen zelf kiezen wanneer ze dat doen. Dus we hebben daar ook geen regels voor. Dat is als je vindt dat het nodig is en dat je als mens ook vindt, dit is iets wat ik nu echt graag zou doen. En zo kan het zijn dat iemand belt voor zijn zieke moeder. En dat is het verhaal waar ik naar refereerde, denk ik. Zijn mama die in het ziekenhuis was en die niet meer ging terugkomen. Dus in revalidatie of zeker niet meer terug naar haar huis. Dus de klant, haar zoon, belt om te zeggen, ik wil graag de lijn afsluiten. Hij belt naar Proximus, hij belt naar Telenet. En bij Proximus krijgt hij het standaard antwoord. En bij Telenet krijgt hij, we gaan dat doen. Kan ik het adres hebben van waar uw mama ligt in het ziekenhuis? Ik zou ze heel graag bloemen sturen. En dat soort van acties, dat gebeurt random. Zij hebben helemaal die bevoegdheid. En het maakt niet alleen de klanten super blij, het maakt ook onze
call advisors heel blij. Want als je dat kan doen als mens, dan wat is er leuker dan geven eigenlijk? Tuurlijk. En dan die act of kindness. En de reacties dat we krijgen van klanten zijn super, maar de reacties die we intern ook krijgen, van de appreciatie dat zij dan ook voelen van de klanten, ja, is gewoon geweldig. En dus ja, we zijn daar eigenlijk wel heel trots op. Het is iets heel klein, maar het typeert heel sterk de kracht van Telenet. En als je luistert naar klanten ook, we krijgen dikwijls brieven die zeggen van jullie call advisors en jullie callcenter, ik had een probleem. De manier dat mensen dat proberen te helpen op te lossen, is fenomenaal. Dikwijls krijgen we ook brieven naar de directie van die persoon heeft mij geholpen. En ik ben ervan overtuigd dat dat echt ook een element is dat helpt. Omdat we tonen aan onze medewerkers van wij begrijpen dat jij de problemen moet oplossen. En dat is geen gemakkelijke job. Maar zij zijn het gezicht van Telenet. En als zij die caring hebben en als zij die random acts of kindness kunnen doen, dan heeft dat een dubbele bonus eigenlijk. En het fijne is, het is niet alleen onze eigen medewerkers, maar ook onze externe advisors hebben diezelfde mogelijkheid. Omdat zij natuurlijk ook het gezicht van Telenet zijn. Een klant weet niet, als ik het callcenter van Telenet bel, is dat iemand die werknemer is van Telenet of is het een van onze externen? En we willen ook niet dat hij dat weet. Dus dat is een voorbeeld van hoe we mensen empoweren tot ieder niveau eigenlijk, om het juiste te doen voor de klant. Ja, mooi. Ik vond het een prachtig voorbeeld. En ik voel het ook inderdaad, ik ben zelf ook klant van Telenet. Dank u. Als ik met jullie bel, ik ben dan businessklant, het is op een andere manier. Je hebt het idee als je belt met Telenet, dat je met een echte mens belt en dat je niet in een of ander doolhof van druk nu op dit en druk nu op dat en druk nu op dit. Dus je voelt de menselijkheid. Ja. En ik geloof dat superbelangrijk is. Want hoe digitaler de wereld wordt, hoe belangrijker dat menselijk aspect er is om mensen te helpen, te begeleiden in de digitale wereld. Ja, absoluut. Mijn care principles zijn geschreven vanuit het idee dat de mens centraal in die technologie, in de robotisering, in artificial intelligence, in al die technologische omwentelingen, die zeer belangrijk zijn en die sturend zullen zijn voor de toekomst. Maar degene die het verschil zal maken, zal de mens zijn. Want die technologieën zullen beschikbaar zijn voor heel veel bedrijven. En terug, het begin van ons gesprek, daarom is die cultuur goud waard voor ons. Ja. Daarom is die cultuur het kostbaarste wat we hebben. Ja. Dus de manier dat onze medewerkers denken, ageren naar klanten toe, zichzelf gerespecteerd voelen, zichzelf geëngageerd voelen, dat is de kracht van Telenet. Ja, mooi. Je zei, je hebt het al eventjes in de introductie gezegd, jullie doen enquêtes om te kijken hoe het gaat met jullie mensen, het welzijn van jullie mensen, en je ziet dat het onder druk staat. Ja. Je zei ook in het voorbereidend gesprek, ik moet eigenlijk mijn mensen beschermen, want ze werken te veel. Dat is een bijzondere uitspraak van een werkgever, mensen beschermen omdat ze te veel werken. Maar ik begrijp het wel, want ik denk dat heel veel, zeker in de eerste lockdown, de productiviteitsscores waren zeer hoog in heel België. Dus ik denk dat het een algemene tendens is, maar dat mensen nu wel inderdaad moe worden van alles. Hè. De Zoom-fatigue, de corona die maar niet overgaat, thuiswerken, kinderen, niet naar school, wel naar school. Iedereen is het een beetje moe. Hoe tackelen jullie dat? Of kan je dit tackelen en hoe ga je hiermee om als werkgever? Ja, ik denk wat er gebeurd is eigenlijk met die hele pandemie, is dat we allemaal in maart daar met heel veel enthousiasme tegenaan gevlogen zijn. Een can-do-attitude, de adrenaline stroomde. Er was een van mijn collega's die zei, dit is de beste teambuilding ever, Anne. We gaan er allemaal voor, we gaan onze klanten helpen, we gaan de scholieren helpen. Dus dat was een rush van adrenaline. Maar we wisten niet dat we een marathon aan het lopen waren. We dachten dat we een sprint van 2-3 maanden aan het lopen waren. En het blijkt een marathon te zijn, waar we nu ongeveer aan kilometer 30 zijn. En dan krijg je de klop van de hamer, want 42 is nog lang. En je hebt al je energie verbruikt de eerste 10 kilometer, want je dacht dat je 5 of 10 kilometer aan het lopen was. Dus dan merken we heel, heel hard. Wat we daaraan doen bij Telenet is, we benoemen het. We say what's what, dus we benoemen het en we zeggen aan onze medewerkers, wij begrijpen dat, wij erkennen dat ook.
We proberen hun inderdaad wat te helpen en te beschermen in zekere zin, omdat mensen hun dag is niet meer gereguleerd. Anders ga je naar het kantoor, je werkt, je hebt je lunchbreak met je collega's, je werkt en je rijdt naar huis en je dag is afgebakend. En we zien dat mensen vroeger beginnen werken, niet altijd lunch nemen en langer beginnen doorwerken. Dus dat is de tijd die wij eigenlijk zeggen, gebruik die om te sporten, gebruik die om met je gezin. Het zijn de tijd die je wint in de files, dat is die eigenlijk gebruiken om te werken. En dat heeft ook met de passie, dat is een van onze waarden, is passie, dat heeft daarmee te maken. We willen de juiste dingen doen, we willen het goed doen. Maar we zijn daar wel bezorgd over. En dus wat we doen is, 1, we benoemen het. 2, we geven mensen de mogelijkheid om psychologische hulp te krijgen. 3, we geven inspiratiesessies rond remote, rond work-life balance. Inspiratiesessies rond mindfulness. Inspiratiesessies over gezonde slaap en gezond eten. En die zijn beschikbaar in de webinars voor iedereen. We geven resilience training voor bijvoorbeeld de mensen van de callcenters, die ook thuis de ene telefoon naar de andere doen, maar tussen geen tijd hebben om een keer een grapje te maken met uw medewerker van, weet wat ik nu meegemaakt heb. Dus je blijft met al die zaken zelf zitten. En we proberen ook de tijd wat vast te leggen. Bijvoorbeeld, iedereen in mijn team heeft een uitnodiging van mij, al 6 maanden lang, van tussen 12 en 1 lunch. Ik wil niet dat je calls doet. Ik wil niet dat je e-mails doet. Ga naar buiten. Ga wandelen. Heb lunch met je gezin. Maar tussen 12 en 1 zou ik graag hebben dat er geen meetings zijn, dat er geen e-mails. Dat je even kunt je energie terug boosten. We laten ook toe dat mensen vakantie nemen per uur sinds de pandemie. Vooral voor jonge ouders. Want de kinderen komen thuis om 3:30 of 4 uur van school. Dat eerste uur, ik ben ook ouder, de mijne is eigenlijk al wat groter, maar willen ze bij mama en papa alles vertellen. En als je dan aan het werken bent, dan creëert dat spanning. Dus we laten toe dat medewerkers zeggen bijvoorbeeld, ik neem elke dag tussen 4:30 en 4:30 een uur vakantie. Dus dat uur is heilig, ik doe iets anders. En dan laat toe een vakantiedag die je anders zou moeten opnemen en die direct op is, veel langer te spreiden. Je neemt het schuldgevoel ook weg bij de werknemers. Van, ja, ik moet nu eigenlijk bezig zijn met werk. Maar... Dus we proberen allerhande zaken te doen om het op die manier werkbaar te maken voor onze medewerkers. En zijn dat ook initiatieven, want het zijn ook weer ongelooflijk fantastische initiatieven die ik ook nog nergens anders gehoord heb. Vakantie nemen per uur of per 2 uur. Hoe geweldig is dat? Inderdaad, op dat moment dat die mensen het nodig hebben. Zijn dat initiatieven die ook weer vanuit de mensen komen? Of is dat iets waar jullie als directie over nadenken? Nee, of is dat een wisselwerking? Het komt eigenlijk vooral van mijn People Tribe. En dus van mijn... ik hou niet van het woord HR, dus daarom spreek ik altijd over de People-organisatie. Ik vind dat verschrikkelijk woord. Ja, ik ook. Dus het komt vanuit de People Tribe, hè, dus het People Team, die zijn voelers uit heeft en die luistert en die met suggesties komt en die ook leest van wat is best practice, wat doen andere bedrijven. Maar het komt ook voor een deel vanuit onze medewerkers. We hebben bijvoorbeeld op dit moment een survey gedaan, waar we nu de resultaten van aan het analyseren zijn, waar we mensen gevraagd hebben, geef ons nog wat meer ideeën. En een van de ideeën bijvoorbeeld is dat er heel veel mensen zeggen, kunnen we meetings niet 50 minuten maken? Dat geeft ons 10 minuten, zoals in de middelbare school. 10 minuten om even naar het toilet te gaan, handen te wassen, even de benen te strekken, te dansen op muziek, als die dat energie geeft. En dat is iets wat we nu aan het bekijken zijn bijvoorbeeld. Van, kunnen we dat doen? Kunnen we dat in het systeem ook doen? En die zaken proberen we voor een kwartaal. En dan meten we, heeft het effect of niet? Want anders blijf je zo'n maatregelen houden, zonder dat je weet of ze effect zijn. Ja. Dus in de mood survey vragen we dan opnieuw, is het gelukt? Heeft het effect gehad? Dus we proberen zelf vanuit het people-luik heel veel van die zaken te doen. Maar we luisteren ook naar de medewerkers en als het goede ideeën zijn die gedragen zijn door de organisatie, gaan we daar ook mee aan de slag en proberen we het gewoon. Ja, super, super. Wij hebben elkaar eigenlijk leren kennen vorig jaar. Ja. Misschien zelfs het jaar daarvoor, ter voorbereiding van Internationale Vrouwendag. Ja, klopt. 8 maart 2020, een event waarop jij zou komen spreken, dat helaas gecanceld is door COVID.
Omdat ik weet dat gendergelijkheid, inclusie, female leadership, meer vrouwen die op C-level werken, dat iets is dat jou zeer nauw aan het hart ligt. Ik weet dat jij burgerlijk ingenieur bent van opleiding, dus jij bent gewoon van in je studies om tussen de jongens te zitten, one of the boys. Maar jij vindt dat vanuit jouw eigen passie en vanuit jouw eigen interesse, dat het belangrijk is om meer vrouwen aan de top te krijgen. Er is een recente studie, recent 2020, van Amerikaanse studie van McKinsey, die aangaf, en die cijfers zijn niet 1 op 1 te vertalen naar België, maar ook in België zijn er studies die tendens benadrukken, dat 1 op 4 vrouwen in de States die op C-level werken, zijn aan het overwegen om hun job op te geven. Omdat ze de werkdruk in combinatie met thuiswerken, in combinatie met voor de kinderen zorgen, in combinatie met gewoon het huishouden runnen, niet meer aankunnen. Dat is iets dat mij bijzonder nauw aan het hart ligt, omdat ik de president ben van de Female Association of Marketing. Maar ik weet dat Telenet een van de enorme gamechangers is in België op het vlak van vrouwen op C-level. Ja. Hoe gaan jullie daarmee om? Merken jullie dat ook, dat vrouwen zo meer onder druk... Iedereen staat onder druk, voor alle duidelijkheid? Ja, iedereen staat onder druk. Hè. Dus ik denk dat wat vrouwen ietsje anders maken dan mannen, is dat ze de lat voor zichzelf super hoog leggen. Dat heeft ook te maken met onze brein. Hè. Dat heeft te maken met het feit dat wij minder testosteron hebben, meer oestrogeen. Dus dat wil zeggen dat wij minder graag risico nemen, iets meer twijfelen, minder durven zeggen, we gaan ervoor en we zien wel. En natuurlijk in deze omstandigheden is het een onzekere situatie. En zeker die jonge vrouwen die proberen al die ballen in de lucht te houden en het allemaal heel goed te doen. Het kinderen, het huishouden, het werk. En dat is een heel, heel moeilijke situatie. Ik denk voor jonge mannen ook. Hè. Zeker, we zien dat er toch meer en meer gelijkheid ook in het huishouden komt. Ja. Maar vrouwen hebben dikwijls dat schuldgevoel iets meer. En het gevoel van, ik doe het niet goed, ik ben hier trade-offs aan het maken. Die ik liever niet doe. Dus ja, dat baart mij zorgen. Ik denk dat het enige wat je daarop kan doen, is daarmee in gesprek gaan met die dames. Ook als bedrijf, denk ik, gezinsvriendelijk zijn. Wij hebben bijvoorbeeld nooit meetings na 6 uur. Waarom zou je een meeting hebben na 6 uur? Ik bedoel, dat heeft toch totaal geen zin, dan moet je met je gezin bezig zijn. En zelf op directie, we hebben geen meetings na 6 uur. Dat zou al heel uitzonderlijk zijn. Dus ik denk dat je... Ook niet in het weekend dan? Nee, natuurlijk niet. In het weekend werken we niet. In het weekend zijn we met andere zaken bezig. En dat kan wel zijn dat in een heel uitzonderlijk geval eens nodig is, maar dat moeten echte uitzonderingen zijn. Als we een grote acquisitie aankondigen op maandag, kan ik u verzekeren dat ik in dat weekend wel zal werken. Maar dat zijn de uitzonderingen. Die zijn op 1 of 2 handen te tellen. En ik denk dat het belangrijk is dat je dat ook toont naar je medewerkers en dat je niet probeert om te tonen van, ik kan dat en ik kan werken tot laat 's avonds en ik heb een perfect gezin, want dat is natuurlijk niet zo. Dus opnieuw denk ik dat de cultuur van het bedrijf daar heel belangrijk voor is. Is het een cultuur waar die dingen kunnen benoemd worden? Is het een cultuur waar mensen zich ook veilig voelen, terug die psychologische veiligheid om te zeggen, dit wordt mij echt allemaal even te veel. Kunnen we dat op een andere manier organiseren? Het lukt mij niet meer. Dus ja, zo proberen wij daarmee om te gaan. Maar ja, het is ook wel iets wat mij verontrust. Ja, we gaan proberen opnieuw een event te organiseren op 8 maart. Het zal een digitaal event zijn. En we gaan proberen heel concrete tips en tricks te geven aan de vrouwen. Zeer concrete adviezen. Wat kunnen ze doen om... En ik denk inderdaad, die perfectie loslaten, dat wel een belangrijke is. Ik heb dat zelf ook moeten leren. Voor mij was dat persoonlijk de grootste gamechanger in mijn leven. Dat ik dat echt kon loslaten. En zeggen, weet je wat, ik doe hier mijn uiterste best. I give it all I got. En dan zal het goed genoeg moeten zijn, want perfectie en het perfectionisme is eigenlijk een drijver die van buiten u komt. Het is schrik hebben van hoe het in de ogen van de anderen gaat gezien worden. En je moet dat proberen los te laten en naar een intrinsieke motivator voor jezelf. Wilt je zaken natuurlijk verbeteren. Maar als het dan niet lukt, dan hoef je daar ook geen spijt van te hebben, want het verandert niet wie je bent en het verandert niet de kracht dat je het geprobeerd hebt tenminste. Dus
Perfectionisme is dat je te veel eigenlijk, denk ik, naar jezelf kijkt door de ogen van anderen en probeert aan een bepaalde verwachting te voldoen. En ik denk als bedrijf moet je zorgen dat mensen weten, dat is niet nodig. Jij hoeft hier niet aan een bepaalde verwachting te doen. Hè. Wij hebben jou graag bij ons en wij waarderen jou voor wat je kan. En we weten dat je bepaalde dingen minder goed kunt, maar wij gaan u inzetten op je sterktes. Want dan weten we, als je daarop inzet, dat je energie hebt, dat het werk niet als werk aanvoelt. Dus we proberen de mensen eigenlijk te begeleiden en laat los van ik moet carrière maken omhoog. Kijk wat uw sterktes zijn en zoekt u een plaats in de organisatie waar je die sterktes 100% kunt benutten. En mijn eigen ervaring is, als je dat kunt, dan laat je zoveel los en dan kan je echt wel heel sterk groeien ook. Ja, klopt. Jouw eigen persoonlijke waarden zijn gedrevenheid, empathie en integriteit. Ja. Dat ligt heel mooi in lijn met de care principles, met de E van empathy. Hoe empathisch is Telenet als merk, denk je? Of hoe empathisch proberen jullie te zijn? Ja, voor ons is dat een belangrijke waarde. Het komt terug naar die we are close. Hè, wat die empathie is met medewerkers, maar ook met klanten. Er willen voor zorgen. Dus intrinsiek zit dat heel sterk in wie we zijn. Ik denk dat we op een pad zijn om dat ook extern meer visibel te maken in de zaken dat we doen. Maar ik ben zeker dat we daar nog een weg af te leggen hebben. Hè. We zijn ook een commercieel bedrijf, dus we zijn geen NGO of we zijn geen liefdadigheidsinstelling. Daar moeten we ook eerlijk om zijn. Onze aandeelhouders zijn een stakeholder. Maar wij geloven wel dat je dat kunt combineren. Wij geloven dat we kunnen en het juiste doen voor de maatschappij en voor onze medewerkers en voor onze klanten en voor onze aandeelhouders. En dat is het speerpunt dat we zoeken. En we zijn daar ook zoekende, zoals ieder bedrijf. Dus ik denk niet dat we het helemaal perfect al hebben. Nee. Maar we doen ons best. Ja, maar ik denk dat elk bedrijf zit in een enorme transformatie. En in die transformatie zijn er altijd imperfecties. Dat hoort nu helemaal. Ja. Mensen zijn niet perfect en mensen zijn een drijver achter een bedrijf of achter een merk. Dus op zich is dat niet zo heel erg. Het is hoe dat je ermee omgaat, hoe je erover communiceert. En dan denk ik dat een van jullie waarden, zeggen waar het op staat, dat dan wel een hele mooie is. Absoluut. Zelfs zoals dat je zei, als het minder goed nieuws is dat je moet brengen. Ja, ik vind dat een heel moedige waarde. Ik ben eigenlijk heel blij dat die er ook uitgekomen is in de oefening. Want ik denk van al onze waarden is dat de meest moedige. Het is niet veel mensen gegeven en niet veel bedrijven gegeven om dat te durven doen eigenlijk ook. En het vertaalt zich in hoe we met klanten communiceren, maar het vertaalt zich ook hoe we met medewerkers communiceren. Hè. Ja. De feedbackcultuur is heel belangrijk bij ons, om elkaar feedback te geven wat dat je goed doet. En waar je misschien iets anders had kunnen doen, omdat we geloven dat het pad is waarop je leert. Hè. Het is door zo'n zaken dat je leert en dat je groeit ook als individu en als persoon. En ik denk dat dat even goed geldt voor het Telenet-merk. We proberen de juiste dingen te doen, we proberen daar juist over te communiceren. Ik denk dat die empathie die we hebben als bedrijf, we proberen die meer tot uitstraling te doen komen in de manier dat we ook naar buiten gaan in onze campagnes. Zoals Samen Erdoor, dat was een mooie campagne vorig jaar. Ja. Ik denk ook de servicecampagne die we gedaan hebben eind vorig jaar, waar dat we onze callcenter advisors eigenlijk in de picture zetten. En dit is wat belangrijk is voor ons, en hoe we jou bedienen, is ook een mooi. Dus we zijn zeker op dat traject goed bezig. Ja. Ja, ik had gehoord in een keynote dat John Porter gaf, dat jullie ook proberen niet aan upselling te doen, maar aan right-selling te doen. Dus klopt. Niet proberen een klant meer te verkopen, maar eerder te zeggen, misschien heeft u een te duur product, misschien is het beter met dat product. Vond ik ook wel een heel bijzondere, omdat ook weinig commerciële bedrijven, die proberen net altijd meer aan upselling te doen. Dus het zijn eigenlijk op heel veel domeinen en heel veel vlakken dat jullie cultuur, jullie waarden, jullie purpose, jullie missie en visie proberen toch over de bühne te krijgen. En dat is opnieuw, dat is terug die purpose en ook van we care. En daar helpt data ons. Hè, dus dat is ook een transformatie die natuurlijk bezig is, dat we als bedrijf slimmer met data omgaan. Zodanig dat we weten, jij Isabel, je hebt een product, maar eigenlijk zien we in de data dat je een element daarvan heel weinig gebruikt. Dan is het mooi als wij naar u kunnen toestappen en zeggen, Isabel, we denken dat dat eigenlijk weinig zin heeft. Of weet je dat je dat product wel hebt?
En dat is ook een deel van onze digitale transformatie, is eigenlijk om die data te gaan gebruiken, om veel meer voor jou specifiek te kunnen kijken wat is de juiste mix van producten die bij jouw levensstijl past, die bij jouw entertainmentprofiel past. En dat is ook nog, daar zijn we nog volop aan het werken. Dat is een van de belangrijke projecten die bij ons ook in de stijger staan. Ja, mooi. Ik denk dat ik stilletjes aan richting afronding zal gaan. Ik heb eigenlijk nog 2 vraagjes voor jou. Ik heb jou gecontacteerd omdat ik Telenet inderdaad tijdens de eerste lockdown in het Positive News of the Day af en toe vermeldde, omdat ik gewoon vond dat jullie goed bezig waren. Ik heb ook de bedrijven die ik uitgenodigd heb voor deze podcast zelf geselecteerd. Dat is NS1, dus ik vind dat jullie goed bezig zijn. Ik vind dat jullie passen binnen de CARE Principles. Maar tot mijn grote verwondering ben jij ook een grote fan van de CARE Principles. Ja. En dat was bijzonder leuk voor mij om te horen. Wat vind jij in jouw woorden, hè, want je bent er nog niet zo helemaal mee bekend natuurlijk, het boek is ook nog niet uitgekomen. Wat vind jij belangrijk aan het gedachtegoed achter de CARE Principles? Ja, voor mij was het nieuw dus. Hè. Dus inderdaad, het is een nieuw concept, maar het vertaalde eigenlijk heel goed voor mij de visie eigenlijk die we hebben binnen Telenet. En de principes rond samenwerking. En dat is een van onze waarden. We work better together. Agility, dus wendbaar zijn en kunnen inspelen op wat de markt vraagt en uw medewerkers vragen. Reliability en empathy, wat natuurlijk onze We Are Close is. En ik denk, wat ik er zo leuk aan vind, is dat het zowel op merk als op mensen gaat. En dat die 2 ook samenkomen. Zie je het? Zorg en empathie en samenwerking vanuit een businessperspectief naar uw medewerkers, naar uw klanten, naar uw partners. Voor mij is dat het fundament waarover het gaat. En ik geloof fundamenteel, maar het is een geloof natuurlijk, time will tell, dat de bedrijven die principes, hoe je ze ook noemt, omarmen, echt geloven dat de zorg voor medewerkers, de zorg voor klanten, het samenwerken, die wendbaarheid, die factoren zijn voor mij ook de succesfactoren van Telenet om verder te groeien de komende jaren. Dus ja, voor mij was het, ik las het en ik dacht van, dat is eigenlijk een mooie formulering van wat wij diep van binnen eigenlijk ook geloven. Dus het was een beetje thuiskomen toen ik het las. Vandaar dat ik ook op deze podcast met heel veel plezier ingegaan ben. Leuk. Wat is het toekomstbeeld van Telenet? Waar zijn jullie mee bezig? Wat ligt er, wat zijn de uitdagingen? Wat ligt er op jullie horizon? Ja, het is... wij zitten natuurlijk in een sector die razendsnel verandert. Hè. Zowel op niveau van technologie, op niveau van consumentenverwachtingen, op niveau van regelgeving. Is het een sector die ongelooflijk boeiend is, maar die razendsnel verandert. Dus voor ons is het belangrijk om de vinger aan de pols te houden met onze klanten, met onze medewerkers. Om ons merk verder te versterken in dat purposeful merk, zoals waar we het over gehad hebben. En ook om die zorgprincipes en die care-principes ook meer en meer op de individuele klanten te gaan toepassen. En daar hebben we een weg voor af te leggen. We hebben het daar net over gehad. Data is daar een heel belangrijk element mee. Een heel belangrijk element voor. Om te kijken hoe we klanten echt meer op maat kunnen de juiste producten en de juiste diensten aanbieden. En ook de dienstverlening er rond ook kunnen aanpassen. Want sommige klanten willen misschien vooral digitaal met ons contact treden. Anderen vinden het belangrijk om via de telefoon. Sommigen willen via chat, sommigen willen via sms. Dus ook daar is de klant voor ons drijvend om te kijken van wat is de beste manier om met jou te communiceren? Wat is de beste manier om met jou te werken? En ons daar veel wendbaarder en flexibeler nog voor op te stellen. Mm-hmm. Vandaag werken we nog heel sterk in het meer klassieke. We hebben de winkels, we hebben het callcenter, we hebben het sociale media team, we hebben onze website. Die dingen gaan veel meer door elkaar vloeien ook. En corona heeft daar natuurlijk een boost aan gegeven. Dat die digitalisering toch een versnelling hoger geschakeld is. Dus ja, de uitdaging is om onze klanten te blijven goed bedienen, blijven de vinger aan de pols te houden en onszelf te blijven transformeren om aan die verwachtingen en die toenemende verwachtingen, dat is ook zo, van de klant te kunnen voldoen. Ja.
lijkt mij inderdaad, want die klant loopt voorop. Die loopt heel snel, ja. Loopt heel snel. Ja. En jullie zijn zeker met een technologisch product voor de jongeren, de jongere generatie die eraan komt, zeer belangrijk. Dus bijbenen en blijven meelopen is natuurlijk belangrijk. En blijven investeren in de mogelijkheden die daarachter zitten. Hè? Dus entertainment, 5G, netwerken, omdat het internet blijft toenemen. Dus het is een complexe puzzel. Maar terug opnieuw waar we begonnen zijn. Ik denk, zolang dat we onze mensen blijven de juiste tools geven, de juiste inspiratie, de juiste context, zijn het eigenlijk onze werknemers die stappen gaan zetten. En het is aan ons als directie om te zorgen dat ze begeleid worden daarin en dat ze alles hebben om die beslissingen te kunnen nemen. Ja. Een laatste vraagje, Anne. Ik vraag het aan iedereen die in deze podcast komt. In het boek geef ik ook op het einde van elk hoofdstuk een aantal gratis tips en tricks die elk bedrijf kan toepassen, van start-up tot multinational. Heb jij vanuit Telenet of vanuit jouw persoonlijke ervaring een aantal adviezen of dingen waarvan je zegt van kijk, we doen dit zo bij Telenet en eerlijk gezegd, elk bedrijf zou dit kunnen toepassen. Heb jij iets dat je zou willen... Dat is een moeilijke vraag. Ik denk ik denk het meest essentiële is als bedrijf dat je goed op zoek moet gaan naar wat uw DNA is en wat uw sterkten zijn die in uw waarden en uw cultuur zitten en van daaruit bouwen. Want als je dat niet doet, gaat het fake lijken, gaat het niet authentiek zijn en de consumenten gaan daar doorprikken en klanten gaan daar doorprikken. Dus ik denk dat het soul searching in zekere zin misschien een goede start is. Zeker, de tijden zijn veranderd. Hè. De mensen en de klanten en consumenten en bedrijven nu zijn anders dan een jaar geleden. Die pandemie heeft een aantal trends die al onderliggend waren gewoon versneld. En dat is typisch wat een crisis doet. Hè. De dingen die al aan het smeulen waren, die versnellen dat gewoon. Dus ik denk dat het als bedrijf belangrijk is om terug te gaan naar waarom zijn we hier eigenlijk in deze veranderende wereld. Wat is echt onze purpose? Wat is echt het DNA van ons bedrijf? En waar willen wij het verschil in maken? En ik denk dat, als je die vraag beantwoordt, dat de basis is voor al de rest uit te doen groeien. Dus dat zou mijn tip zijn voor de bedrijven. Super. Hele mooie tip, authenticiteit. En vanuit het echte leadership het voortouw nemen, maar op je eigen DNA. Dus ik denk dat dat een mooie tip is. Heel erg dankjewel, Anne. Graag gedaan. Superleuk dat je er was. Dankjewel aan de kijkers van de Care Principles podcast. En dankjewel ook aan de luisteraars die de podcast op audio beluisteren. Dankjewel. Dankjewel. The Care Principles strives to become a platform of strategic inspiration and education with a focus on positive change. Check it out on thecareprinciples.com.